Hij verwacht. Ik zwijg. Hij verhardt. Ik zwijg. Ik verstar. Hij staart. Ik zit vast. Mijn stilte breekbaar als glas. Hard is dat hij mij verward met een lichaam zonder sluitingsuren. Hij krast vrije toegang in mijn stilte. Ik wil zijn woorden afkaatsen, maar ik zwijg. Zwijgwoorden werden de hoekstenen van mijn metalen kooi. In mijn bevangenheid dacht ik dat ik de spijlen er zelf had gezet. Ik zwijg. Mijn gedachten verbranden in de zomerzon. Mijn lichaam beschaduwd door ritme dat geen schaamte kent. Ik zwijg. Eerst hij mij, daarna mezelf erin gezet. Een kooi zonder slot. Enkel mijn vingers die niet lossen konden. Ik zwijg. Ik zie geen lijn meer tussen vast en vrij zijn. Alsof lijn mijn lijf, alsof hij mij nog, alsof ik vermijd vrij te zijn. Maar ik vermijd nu het vermijden. Ik zwijg niet meer. Ik vergaf niet, ik begaf het bijna, maar ik ga, sta, besta nu. Zijn woorden vervaagd, de mijne dubbel gelaagd. Mijn lichaam opent en sluit op mijn ritme. Zijn woorden van vrije toegang vermenigvuldigd, herschikt tot wat mij schikt. Ik verdreef, verlaat, vergeet, begraaf hem hiermee. Niet geschikt voor iemand die het verschil niet kent tussen ja en nee.